Mijn naam is Quirijn Kolen. Ik ben de Reforestation Warden bij ECHO. En ECHO houdt zich bezig met de bescherming van de papegaaien, de LoRa, op het eiland. En dat doen we in een iets breder standpunt eigenlijk dan alleen maar de papegaai zelf beschermen. Maar we kijken ook naar het hele ecosysteem. Dus dat wil zeggen dat wij op Bonaire eigenlijk ervoor zorgen dat de papegaai zich thuis kan voelen in het bos waar hij ooit gewoond heeft. En dat doen we hier op dit moment in Tollo met een exclosure. Dus dat is een gebied dat we af gaan sluiten voor de geiten. Ja. De geiten die lopen hier overal op Bonaire rond. En die hebben best wel veel druk op de vegetatie. Dus elke keer als er een nieuw plantje komt, dan eet dat weer op. Ja. En dat is zonde, want als we een nieuw bos willen, dan duurt dat heel erg lang voordat dat gebeurt. Dus wat wij gaan doen, is ervoor zorgen dat er in ieder geval binnen een bepaald aantal gebieden, dat we ervoor zorgen dat die geiten eruit gaan. En dan hebben we het over geiten, maar ook ezels en ook de varkens. En binnen die gebieden zorgen we ervoor dat die beesten er niet meer in kunnen komen. En tegelijkertijd gaan we daar ook bomen planten. En daardoor zorgen we eigenlijk dus dat het ecosysteem weer opnieuw zichzelf kan ontwikkelen. En uiteindelijk, en dan hebben we het over een hele lange termijn, dat daar de papegaaien zich weer kunnen nestelen in de bomen en ook het voedsel kunnen vinden wat ze nodig hebben. Hier op het eiland, hoe gaat het eigenlijk met de papegaaien? Dat is een goede vraag. Ik ben zelf inderdaad dus zoals ik al zei, de Reforestation Warden. Dus mijn kennis is voornamelijk vanuit het ecosysteem, dus vanuit het bos. Okay. Ik kan er wel een heel klein beetje over zeggen. Volgens mij gaat het met onze papegaaien redelijk goed. In tegenstelling tot de andere populaties die bijvoorbeeld op Venezuela, dat is dezelfde soort, komt daarvoor. En de La Isla Margarita. Er zijn een aantal populaties die juist naar beneden gaan. Ja. Maar hier op Bonaire stijgt de populatie hier juist heel langzaam. Dus het gaat steeds beter, maar het zijn nog steeds veel minder dan het er ooit waren. Dus het blijft een soort die nog onder druk staat. Okay. Jullie hebben hulp gekregen hier vandaag om het werk zo vlug mogelijk af te maken. Hoe gaat het met de hulp? Ja, klopt. We hebben de hulp gekregen van het Nederlandse leger. En daar zijn we heel blij mee, want waar we nu staan, dit is een kalksteengebied. En daar is het heel erg zwaar om in de grond te komen. Ja. En wij als ECHO we hebben daar niet het geld voor de zware apparatuur voor. En gelukkig is het Nederlandse leger ons daarbij gisteren en vandaag komen helpen, want zij hebben die apparatuur wel. En samen met ons hebben ze ervoor gezorgd dat de hoekpalen, de palen zeg maar, voor dat hek, hier in de grond geboord kunnen worden. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Wanneer jullie klaar zijn met deze project, wat kunnen we meer verwachten van ECHO? Dit is slechts een klein onderdeel van het project eigenlijk. Dus dit is 1 exclosure. En om even een aantal cijfers zeg maar, erbij te geven. Één exclosure is 1 hectare, ongeveer. Sommige zijn wat groter, sommige zijn wat kleiner, maar er zijn ongeveer 1 hectare. En van die exclosures maken we er in totaal 10. Okay. Dus 10 over heel Bonaire. Dus dit is er nog maar eentje van. Okay. Een andere die is al omheind inmiddels. En een andere zijn we al bezig, dus het gaat steeds beter. En vervolgens gaan we er natuurlijk daarin planten. Per exclosure komen er uiteindelijk 2000 bomen in. Dus dat wil zeggen 20.000 bomen in totaal. Maar we beginnen niet meteen met al die bomen te planten, maar we beginnen natuurlijk stap voor stap. Ja. Okay. Normaal doen jullie dus deze werk alleen of krijgen jullie ook vrijwilligers die jullie soms helpen? Ja, we zijn inderdaad, ik ben zelf onderdeel van het ECHO-team. Maar ons team is een wisselend team van vrijwilligers. En dat zijn buitenlandse vrijwilligers, dat zijn ook lokale vrijwilligers. We organiseren geregeld evenementen hier op Bonaire waarbij mensen uitnodigen om bijvoorbeeld met ons mee de bomen te planten. Ja. Want op die manier kunnen we ook mensen betrekken bij wat we doen en kunnen ze leren van, oh ja, dus wat voor effect heeft het nou eigenlijk. Dus op die manier proberen we in een wat breder cultureel oogpunt te betrekken. En we hebben dus wel een standaard team van vaste vrijwilligers. Heeft u toch iets dat u wilt wensen aan het volk van Bonaire? Ja, ik zou zeggen van kom eens een keertje langs bij ECHO en kom vooral eens een keertje meekijken naar wat we aan het doen zijn. En ik denk dat er genoeg mogelijkheden zijn voor mensen om ook thuis bijvoorbeeld lokale bomen te kweken en daar de vruchten van te plukken, letterlijk.